Eerst is het tijd voor onze muzikale gast en die kennen jullie misschien wel van deze leuke clip. Al menig waters doorzwommen, emokaters overwonnen. Woorden ontgonnen uit onuitputtelijke bronnen. Ik blaas de plaats op als ballonnen. Of nee, beter nog als atoombommen. Batteraaf is de naam, maar u mag niet van de bommen. Schreeuw het van de daken, roep het van de balkonnen. Nederlands geklets rond uw oren onbezonnen. Niet mee met de zaak, dan zijt geen doofstomme. Gelijk Mozes kom ik met die recht door zeestijl. Met microfoon als stok die de zee in twee splijt. Neem woorden op de slot en score in één tijd. Spring op de kar, je weet met wie je meer rijdt of verdacht je dat ik alleen een Engels repte. Maar ja, zelfs in eigen taal kom ik toch weer het vetste. Ik zet Limburg op de kaart met een flexje, kom aan iedereen. Af met het klekske, een pint die bijna leeg is. Noemen we hier een kletske, frit van de frituur. Eten we uit de beks, als je verjaart krijg je een cadeau. Maar dan noemen we hier een pekske. En flikken laten u blazen in het sekske. De beat komt dreigend, de woorden komen vet. Batteraaf op de lijnen, Ewoud op de trek. Allo staan Limburg, we connect. We vragen niet veel, maar claimen wel respect. De beat komt dreigend, de woorden komen vet. Batteraaf op de lijnen, Ewoud op de trek. Allo staan Limburg, we connect. Ja, woorden komen vet van Batteraaf, onze muzikale gast van vandaag. Goedemiddag, Davy zal ik zeggen. Ja, ça va. Ja, heel veel was er te doen hè, rond die clip. Je hebt eigenlijk iedereen een rondleiding gegeven door heel de provincie. Ja, het idee kwam van Bart Winkers, degene die de clip ook gemonteerd heeft en die voor de graphics gezorgd heeft. Ja. En ja, ik had niet verwacht dat dat zoveel hetze ging teweegbrengen. Ja, want hoeveel locaties heb je daarvoor aangedaan? In totaal zitten er 56 locaties in en hebben we er nog een deel geskipt. Dus Ja. ik denk toch wel dat we over de 60 locaties hebben gedaan. Ja, heb je er veel reacties op gehad? Ja, die eerste dagen zaten we onmiddellijk aan 4.000-5.000 views. Ja. En ja, jullie, het is niet voorbij gegaan aan Nee, jullie ook natuurlijk niet. niet. Je was toen ook meteen te gast bij ons. Hè? Ja. En we draaien het af en toe nu nog eens. Als we iets over Limburg hebben, dan Super. is het... Wat betekent eigenlijk Batteraaf? Want dat is een gekke naam. Batteraaf, die vraag krijg ik meer en meer. Is eigenlijk een dialectwoord, komt van het Maastrichts dialect eigenlijk. Ja. En ja, ik heb dat gewoon opgevangen toen ik jong was. Werd af en toe wel eens tegen mij gezegd. Omdat ik ben een hele tijd in Cannes gewoond, Ja. vlak tegen de Nederlandse grens. Ja. En Batteraaf is eigenlijk qua jongen, vlegel, ene die je zo aan zijn oren wil trekken. Zo. Wen je dat nu nog altijd? Ja, ik denk dat mannen nooit niet echt volledig volwassen worden. Dus, Nee. en- Maar dat mag ook, hè. Ja, voilà, het is dat. Woorden komen vet, zo heette de vorige single. Ja. Wat wil je daar eigenlijk mee zeggen? Goh, goeie vraag. Woorden komen vet. Dat is iets spontaan gekomen met dat ik dat refrein aan het schrijven was. En dat klonk gewoon goed. En dat verwijst gewoon naar, omdat in rapnummers heel veel woorden zitten. Ja. En we laten die zo gelijk in een trein op u afkomen, vol rijmpatronen. En dat is een kettingreactie aan woorden. Dus Ja. woorden komen, gelijk ze eruit komen Gewoon vet. vet, ja. En het is ook af en toe een dialectwoord dat je ertussen gebruikt. Ja. Dat vind je niet erg. Je hebt geen bang dat ze jou aan de andere kant van het land niet verstaan? Goh, onlangs tijdens een optreden was er iemand van Gent en die zei van ik vond het heel vet het optreden, maar ik heb er weinig van verstaan. Dan kan ik dat niet begrijpen. Waarom? Wij praten toch vrij langzaam. Ja. Oké, in de raps natuurlijk iets sneller, maar het is toch niet zo eerder andersom moeten zijn. Ja. Nu kan ik wel begrijpen dat ze die dialectwoorden niet verstaan. Nee. Maar ik hou het toch nog, ik probeer toch verstaanbaar voor Ja, iedereen ja, wat te tuurlijk. houden. Ja, Maar ja, ook- ik ben van Limburg, dus Ja, trots op Limburg zeggen wij voilà, dan. het is dat. Ook je nieuwe single is ondertussen uit. Je hebt een Ja. album al klaar, ook met dezelfde titel, Woorden komen vet. Maar Ja. een ander nummer dat niet op dat album staat, heb je nu samen met Stijn Meurens uitgebracht. Ja, dat is een beetje verwarrend. Woorden komen vet. Eerst was er de clip en de hele hetze. En toen hadden we zoiets van, oh damn, we hebben nog niet alle Yes. nummers af. Ja. Dus er is een heel proces nog aan vastgeknoopt. Eer dat we een album vol hadden, ja. zo gezegd. We hadden wel wat nummers af, maar die waren nog niet volledig afgewerkt. Gemixt en zo. En ik wou die toch uitbrengen, omdat Ja. er staan wat oudere nummers op en enkele nieuwere toen. En dan kwam Stijn in het verhaal, maar ik wou dan toch dat nummer nog apart houden, Ja, omdat Iets helemaal anders. iets is. helemaal anders was. Ja, want Stijn zingt tussendoor in dat nummer. Ja, ik ging hem niet laten rappen. Hij had zoiets van, ik wil een stukje rappen of zo, maar ik zei nee, no way. Nee, maar dat wordt wel vaker gedaan tegenwoordig. Hè? Een combinatie van zangers en rappers. We hebben hier pas nog Telau gehad met Lange Frans. Om Ja, een voorbeeld super te nummer geven. trouwens. Hè, ja. Ja. Die combinatie werkt wel, hè?
Blijkbaar slaat het aan voor een groter publiek misschien. Dat mensen zoiets hebben van tussen de raps door is er iets herkenbaar. Ja. Of is het gewoon dat hip-hop sowieso wat aan het boomen is? Ja. Als je kijkt in Nederland, trekt volle zalen. Kijk bijvoorbeeld het programma van Ali B. Ja. Heeft ik weet niet hoeveel kijkcijfers, dus er is wel iets aan het gebeuren. Ja. En ik heb de indruk dat die vonk een beetje wel over aan het slaan is naar Vlaanderen, want wij lopen altijd een beetje achterop. Ja, dat moet hè. Maar ja, Het werkt wel, ja. het werkt gewoon. Je hebt nu Stijn niet kunnen meebrengen, maar je hebt wel een gitarist meegebracht om het nummer toch akoestisch te brengen. En dan kunnen we straks even naar de clip kijken die er wel rondgemaakt is. Jawel, Goed? super. Neem maar plaats. Oké. Aan de andere kant dan gaan we luisteren naar dat nummer De Tijd van Toen. Zo heette de single die dus Bateraaf samen met Stijn Meuris heeft gemaakt. Straks wil ik toch nog even weten hoe hij dat heeft kunnen strikken. Of hij dat voor elkaar heeft kunnen krijgen, dat hij Stijn Meuris heeft kunnen strikken. Want ja, je weet het is toch niet zo altijd een even gemakkelijke om medewerking te krijgen. Dus dat wil ik straks nog weten. Maar eerst gaan we luisteren naar dat nummer De Tijd van Toen hier live en op een akoestische manier gebracht door Bateraaf. Yeah, ha, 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 ja, ja, wa, Ze zeggen wel is de tijd van toen, de tijd van toen. De mama nog riep, de tijd van noen. Voetjes onder tafel zonder een knijt te doen. Met de kop Bateraaf, kijk hem doen. Bord leeg, snel vluchten voor de afwas. Nog een nukkie toen, die altijd op pad was. Op de no-go, een kleine grapjas. Spelen op straat of binnen zitten met Matchbox. De tijd stond stil en dan zo leek het. Nog geen zicht op grote steden, laat staan de wereld. Voor 20 frank op de hoek snoep halen. En af en toe is iets meegitsen in die malen. Met blaaspijp en de aanslag de straat op. Niet van slechte huizen, maar toch een straatjoch. Over laatst nog lachen met foto's van die tijd. Voelt goed als ik denk en toen en terugkijk. Af en toe wil ik terug in de tijd. Terug naar de vrijheid. Kan iemand me tickets bezorgen? Af en toe wil ik terug in de tijd. Terug naar de vrijheid. Heeft iemand tickets voor morgen? Mijn eerste liefvaartnaam die ik in het hout kerfde. Mijn eerste tongkus. En verder mijn eerste trekken aan een joint. Lekker, mijn eerste festival vastgelegd op kalender. Ik wandel door de laan van herinneringen. In alles wat ik deed, beginnelingen. Nog alle tijd van de wereld, niks te verliezen. Nog alle tijd om te spelen, niks te kiezen. Dankzij mijn ouders spreek ik 2 dialecten, 2 dorpen verder verhuisd. Ik werd rapper op de zolderkamer, de eerste opname. Mijn eerste Reebok snoekjes aan mijn voeten op reclame. Enig in mijn soort, toen als hiphopper. En ik zeg het toe, het is Vanilla Ice door de boxen. Wist ik veel wat de fuck fout was, totdat ik jou MTV Rap voor het eerst zag op zondag. Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Kan iemand me tickets bezorgen? Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Heeft iemand tickets voor morgen? En af en toe neemt nostalgie me mee op zijn vlucht doorheen de wonderjaren. Dan kijk ik terug om de tofste verhalen van onder het stof te halen. Gratis en voor niks zonder kosten te betalen. De eerste contacten met vrienden. De vakantiejob, dat geen kloten verdiende. De eerste pint en vooral de eerste te veel. Uit mijn leven dit hoofdstuk, het eerste deel. En ik lach en ik gier en ik vind het te gek als ik aan die magische tijd terugdenk. Maar niemand die het terugbrengt, iemand die het terugschenkt. Nochtans, het ultieme geschenk. Niet dat ik mezelf per se terug ben, want het heden zit me zeker wel tot dusver. Maar geef me de docs en DeLorean. Of heeft er misschien iemand gratis tickets voor morgen? Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Kan iemand me tickets bezorgen? Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Heeft iemand tickets voor morgen? Yeah. Bateraaf met De Tijd van Toen hier live en akoestisch gebracht bij Studio TVL. Heel leuk. Davy, ben je een beetje nostalgisch als ik dat allemaal zo hoor? Terug in de tijd willen gaan, terug naar de vrijheid? Ik denk dat dat een logisch gevolg is van ouder worden. Dat je af en toe zoiets hebt van vroeger was het toch allemaal zo speelser en losser. En was die vrijheid er iets meer omdat je minder aan je hoofd had waarschijnlijk. Nu heb je job
Ja, kinderen, ik nu niet, maar ik bedoel, Ja. de maatschappij wil Verantwoordelijkheden. veel van uw verantwoordelijkheden. Ja, dat is het logisch gevolg van Ja. ouder worden. Denk ik dat je af en toe eens terugkijkt op de goede oude tijd van vroeger. Zeg, en hoe heb je het voor elkaar gekregen dat Stijn Meuris met jou meedoet? Aan een hip-hop nummer dan nog wel? Ja, Stijn, ik had dat nummer geschreven en ik hoorde hem eigenlijk dat inzingen. Dat was heel vreemd. Ik had zoiets van, ik kan zelf niet supergoed zingen. En ik had zoiets van, eigenlijk zou iemand anders daar refrein moeten inzingen. En ik hoorde Stijn dat gewoon zingen. En misschien dat ik onbewust, ik heb me dat zelf onlangs ook nog zitten afvragen, misschien dat ik onbewust zelf geïnspireerd ben door werk van hem. Ja. Ik weet het niet, het kan zijn. En toen dacht ik van, hey, ik ben oud genoeg, waarom probeer ik dat gewoon niet? Ja. En dan heb ik via hem zien te bereiken. En de dag daarna belde hij zelf terug van, alright, let's do this. Hij zei net hetzelfde, ik hoor mezelf dat inzingen. Kijk, goed hè? En hij zei van, wat neem me op bij je thuis of zeg maar. Ja. Dus hij was echt wel enthousiast Ja. en dat is wel super. Want ik had een beetje schrik, omdat het is een al vrij kritisch tuurlijk. persoon. Ja, dat is, niet altijd gemakkelijk. Maar hij zag het helemaal zitten, dus Ja, super. oké. Je mag wel geen grote platen langs de straat laten zetten. Als je eens reclame wil maken voor een optreden of zo, dat wil hem niet. Hè? Je kunt toch al die borden laten wegnemen. Ja, hij is nogal heel stipt op, Ja. op de dingen die hij doet en niet doet. Dus, maar ik respecteer dat wel aan hem. Want tuurlijk. Zeg, ook nu heb je weer een leuke clip gemaakt. Ik stel voor dat we hier eens naar gaan kijken. Helemaal in primeur voor Studio TVL. Een stukje uit de clip van de tijd van toen. Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Kan iemand mij tickets bezorgen? Af en toe wil ik terug in de tijd, terug naar de vrijheid. Heeft iemand tickets voor morgen? Mijn eerste liefvaartnaam die ik in het hout kerfde. Mijn eerste tongkus en verder. Mijn eerste trekken aan een joint. Lekker, mijn eerste festival vastgelegd op kalender. Ik slenter door de laan van herinneringen. In alles wat ik deed, beginnelingen. Nog alle tijd van de wereld, niks te verliezen. Nog alle tijd om te spelen, niks te kiezen. Weer al herkenbare plaatsen, Kan en Zussen. Je bent weer overal op verschillende plaatsjes gaan filmen. we hebben het wel ingeperkt. Ik denk Ja. dat we op een locatie of 5, 6 geweest zijn. Ja. Daar hebben we het opgehouden na vorige keer. En de naft is ondertussen ook een pak Ja, duurder dat geworden. niet. Dus Dat we het hebben dat niet meer overhoudt. gedaan. Wat Nee. toch ook wel weer al de medewerking hier van Stijn. Ja. Ik had ook even schrik dat de samenwerking ergens wel ging stoppen. Ja. Want ik vond het te mooi om waar te zijn. Ja, ja want Maar je hij hebt, je hebt er ooit nog ruzie mee gehad. Ja, ruzie is veel gezegd. Ik herinner mij ooit dat hij iets gezegd had over Vlaamse hiphop. Of over de hiphop in Vlaanderen tout court. En hij had op de radio gezegd en ik ben toen in een café, denk in de Link nog vroeger, naar hem toegestapt en zo gevraagd van, wat weet jij daar nu van? Ja. En hebben we even een kort discussietje gehad. Maar Maar meer wist is hem dat nog? Wat blieft? Wist hij dat zelf nog? Ik durf hem dat eigenlijk niet te vragen. Ah, Ik heb ja. het eigenlijk Oei, nog te niet... laat. nog niet Als hem nu aan het hij kijken zal het is. nu wel ondertussen weten. Maar Ondertussen toch een mooie samenwerking op poten gezet. Ja. En weer waarschijnlijk een hit in wording. Hè? we zien wel. Ik laat het allemaal op mij afkomen en voetjes op de grond. Oké, heel veel succes alvast ermee. Dankjewel Davy voor je komst naar de Dank je studio. wel.